Ik wil dat deze AirTag geen geluid meer maakt. Dat geluidje. We gaan niet zoals op de meeste video's die we zien op YouTube langs dit randje tussen grijs en wit proberen te openen, want dan beschadigt die rand en dit grijze spul is waarop de AirTag waterdicht is. Dus wat we moeten doen is aan de binnenkant het draadje doorsnijden van de speaker, de koperen spoel. Dat zie je op deze foto. Dat kun je op 2 plekken doen. Om dat goed uit te mikken gebruik je een contralicht. Dus ik heb even een mobiel. Zo. En dan gaan we zoeken. Zie je dat? Hier zie je een kleine doorgang. En daar loopt precies de draad van de spoel door. En aan de andere kant heb je dat ook. Je mag zelf kiezen welke je door gaat nemen. Je kunt het even markeren met een stift. En daarna snij je het open en snij je het draadje door. Dit mesje heb ik. Deze kwam even los. Ik pak er nog even een ander mesje. Dit is een iets grover blad. Ook wat sterker hopelijk. Ja, die druk je er iets makkelijker doorheen. Even kijken of ik het draadje geraakt heb. Ja, er komt geen geluid meer uit. Zo maak ik een AirTag stil en nog steeds waterdicht.